Heb stig een talent dat ze wilt laten zien aan het ganse dorp. Op zaterdagavond 29 december hebben vuur met Groeselt's Got Talent een geweldig podium voor dich. In de tent aan de Riekswëg 78 in Groeselt. Muziek, dans, acrobatiek, goocheltrucs of comedie. Het maakt niks uit. Meedoen. Schick een e-mail naar zjusdruug@gmail.com. Vuur zijn benauwd naar denktalent. Meedoen.